50 vleertuigen maas, 50 vleertuigen midjes. Dat loert de inwoners van Britsum en Marsum 9 dagen lang achter elkaar. Soms als je dan buiten bezig bent en alles stijgt op of ze komen met z'n allen te laag over. Nou, dan zou je wel een bazooka willen aanschaffen om ze eruit te halen. Net sinds steende alle bezwieren moeten de omwenners van de vleerbasis er maar libje. Want Frisian Flag is takken hier gewoon weg. Niet klagen, maar dragen. Zo'n soort sfeer is. We weten dat het er is. Die Frisian Flag die zal ik blowen, want het is een oefening. Er is nergens oors een plak in Europa waar ze zo'n grote oefeningen arrangeren. Dus we kennen net omheen dat het heel soort loodzinder houdt. De vleertuigen vliegen dit hier vooral oer de dwarpen in steeds van eromheen. En dat frustreert gewoon mensen behoorlijk. Als het over informatie van jou aankomt, dan juist de eerste waar die met zijn keurige bocht om het dorp heen. En de laatste waar die doeken zo over het dorp krijgen er een spultje van maken van jongens, wie kent het de kwartste bochtmeidje. Ja, dan weten ze net wat voor lawaai ze ermee veroorzaakt bij de inwoners.